Ik kan altijd maar min uit die winterwijk komen. Ik zit altijd diep in de wintersleep. Heb je ook les van vrouw Teunissen? Ik had er soms ook last van, ja. En het is ook net zo vaak meer winter, hè? Nee. En weet je wat ik zo mooi vind aan de winter? Het is zo rustig in de dorp. En je kent de winter ik altijd precies zien waar de jermen worden zit. Nou, je dan zorgen dat al dat hout wat stookt wordt in bomen, dat je ook wel eens opvallen. Ja, dan had je de houtkachel aan, hè? De kleerbare jermoerde, hè? Ja, dat is ik jermoerde. Ik hier een koek- en soapie-tent al van hier als achter we rondbouwd. Maar ik heb nog nooit op een boom zetten gekend. Dan laat je er geen ijs meer, hè? Ja, bij u op het dik. Maar het is krek of strooi, het zout de boom in, hè? Heb je dat ik? Ja, ik vind, je kan op een dik beter rieden betien, hè? Je kan op een dik volle beter rieden op een boom, want ja, ze strooien uit zandbrood zout en ja, dat trekt het altijd in de boom. Dus ik zou maar zeggen, ik kan zat er eens wel onder doen en rieden het op een dik. Ja, dat ben jij en ik, hè? Die ben ik alle hier maar op het dik aan het rieden. Ja, ik ried net meer, hè? Dus, ik ben er al jaren ben ik met de reetrieden opgehouden. Ik volg het altijd nog wel. En ik vind het prachtig dat hier een mooie ijsbaan is, maar daar kom ik even te zien hoe het mijn baas ben daar rieden kennen zijn. Maar dus, ik ried zelf net meer, ja? Oh, en wij hebben hier wel hutrieden zien bomen. Dus het ijs is dus net vreemd. Nee, prachtig. Ik vind het zo mooi dat die man boomers op elkaar zetten. Hey, ik volg je dat ik wel vanzelf. Dat ik nog minder geweldig rutskop. Nou, hartstikke mooi. Is dit dagelijks werk voor jou, dat appeltjes kielen? Ja, ik ken altijd nog wel aardig appeltjes schillen, maar soms dan rek ik het schil stekken. Ben je wat in de jaren moeten grutbacht, want je skillen al 10. Ja, zeker. Ja, je moest een tent skillen, want er moest net zo vol van appeltjes bij. Ja, zeker ben ik in jaarmoeder, maar ook in oorlogsjaren, hè. Dus je snapt wel, hoe ik net zo roem alle jaren. Dus dat gaan we wel meemaken, ja? Nou, dan wil ik je hartstikke bedanken voor dit interview, vrouw Teunissen. Graag dingen, ja? Ontzettend. Welkom bij BBB, wat stiert voor Bikken bij Boasis. We beginnen uit de familie Jansma en zoals Jan wat zei, in de pannen houden. Mooi. Mooi, Jansje. Hey. Nou, we zullen eens even daar wat Joert het eten brengt. Nou, dat is al aardig. Ik heb de attributen mijn naam. Ja, ik Want zie het. ik heb jaren dat je kaartje alles nog op petrolie. Ja, klopt het. Nou, daar willen wij wel eens even wat van zien en hoe ze dat dorst. Nou, dat mag wel. Maar we binnenkomen? Je mag erin komen, ja wist. Kom maar verder. Nou. Zo. Hierin? Goeiedag. Hier ben we. Net schrikken? Nee. We blaaien Jansje eerst even aan. Ja. Nou. Want Jansje zal even niet sieren voor u. Jansje, je sieren nog helemaal op petrolie? Ja. Jij? Ja. En terwijl je wel elektrisch en alles aan. Ja, wist, elektrisch stel, dat woont het meer. En die rabbels moesten wel kleren. Ja. Dus ik dacht van, laat ik ze het op petroliestel zetten. Nou, en dat ging reuze goed. Volgens mij heeft het al wat opstaan, want ik roek al wel. Zullen we zien? Zal we zien? Ja, gaan we eens even zien. Mooi jongen. Nou, en dit is dan het in je pitteke, er staat ook koffie op. Parkjes weer. Parkjes, dat Ja. is hard. Ja, Maak maar... ik met vroeger had dat zo'n sneurt de jongens dan op nou. Ja, En dat blauwe dan een hele jong opstaan. Maar dat kan wel op die pitteke, ja. Ja. Die loopt dat wel. Ja. Nou, die kennen we aan. Ik mooi jongen, maat. En je meet altijd om dezelfde tijd. Ja, wij eten middags altijd waar. Het is nou net helemaal klaar. Ik zou ik dan wel even in het boetjes gaan kennen, want je hebt nog een ouderwetse grubstal, heb ik gekregen. Ja? Ja, dat Zal ik daar nou even een blik werpen? Dat doe ik even. Ja, dan ben ik al. Maar dit is nog het boetjesbandje. Ja, Nou, is dat mooi? Zal we even zitten hier? Ja, yes. De jongen even. Oeh, ja. Kerst nou dat bankje, daar efter de kei. Heel gewoon, zoals die het erbij. We zitten hier, voor het melken zitten we hier, jongens, altijd. Ja. De poes weet het, die komt erbij. De hoen komt er... Het jong, heb ik Ja, de poes heeft 2 jonkjes. Ja, het jong. Zal ik even de parkens al drijven en lekker. even wat kaneel en wat zoeken erop? Ja, wist. Of net? Ja, wist. Ja, als we Lekker. het sa... Hé? Nou, daar is daar hebben ze. Hé? Nou. Nou, dan maken we maar eens even een krukje. Even bikkelje. of net? Even bikkelje. Oh, dat dacht ik. Bikken of bikkelje. Nou, ze ben mooi reed. Ja. Nou, hier ben we maar aan het aankwam. Mag ik hem hartstikke bedanken voor de gastvrije die hem u jong heeft. Voor de lekkere parkjes. Ja. En
Ik zou zeggen tot een volgende keer, want ik kom hier wel een keer vaker denk ik. Want het roept lekker, het zocht er lekker uit. Nou. Wat was nog meer? Hartstikke bedankt. Graag niet. Ik glij over de branding, ik drijf op hoge golven. Ik lach, ik dans, ik jank, ik wee. Ik tril, ik voel, ik droom, ik zweef. Het is de vlindergriep. Het is de vlindergriep. Ik streel de engste honden, ik snuif gekookte spruitjes. Ik lach, ik dans, ik jank, ik weet. Ik tril, ik voel, ik droom, ik zweef. Het is de vlindergriep. Het is de vlindergriep. Het is de vlindergriep. Het is de vlindergriep. Ja, en dan gaan wij weer oer naar Ben de baas. En uitsturing gaat al over het jongeren. Maar de nog jongere jongeren ben hier het ontwerp. De tekening die Luc maken had van Boan. Boan had het gewoon. Die staat hier. Steen ben druk bezig om het al je mooi in te kleuren. Hoort je? Mooi. Ze zijn druk aan de slag. En we hopen natuurlijk dat dit al je oud is morgen. Morgen de laatste uitsturing dat we de plaat oud krijgen. En dan gaan we nou verder naar Ben in de bedstee. En dit keer ben het Ben van de basisschool van de Vinnen. En er zit zelfs een vervolg op Waasje. Dus geniet er maar van. Succes! Ik ben Lise. Ik ben Wilma. Ik ben Mariana. Ik ben Sterre. En wij doen gemeen. Deel 2. Dit is hem, deel 2. Doei! Ik ben Frauke. Ik ben Meerte. Ik ben Lara. We zijn de vrouw van de Vinnen. We kinderen mijn jocht hinnen. We zijn van alle merken thuis. Engels, Fries en Hollands is voor u een grote klus. Met woorden in de weer, dat doen we keer op keer. We zijn op deze school heel blij en daarom staan we hier zij aan zij. Happy is blij, hierin zij aan zij. Birthday is verjaardag en dat vieren wij. Goodbye is groen den dag, smile is een hele grote lach. Ik ben Emma. Ik ben Jentel. Ik ben Mette. Ik ben Sil. En wij doggen Acro, deel 2. Ik ben Robin. En ik ben Ovier. En wij gaan even een biertje zuipen.
Is bij de dominee uit Aardeboorn. Peter Lindeboom, die is van de doopsgezinde gemeente Mid-Friesland. En aan de andere kant Gerbrand Molenaar, die is van de PKN-gemeente in Aardeboorn. Peter Lindeboom, ik heb begrepen, je komt oorspronkelijk uit de stad. Hoe is het nou om dominee te wezen in een plattelandsgemeente? Dat is mooi. Nou, dat is duidelijk. Dat is duidelijk. Oh, jeetje, Mina, wat hou je hier? Ik zag... Dit zit net in het script, meeske. Ik zag Adam voorbij komen. Dat is Adam. Dan hoop ik dat Eva ook nog langskomt. Nee, het zou niet verkeerd zijn. Ik zal toch even nog proberen een serieuze vraag aan jou te stellen. Het is in Sint-Wurfstad volgens mij dat er net een heel soort mensen weer in het kerken komen, maar is dat ook echt nodig? Ja, dat is een hele goede vraag. En kijk, persoonlijk, ik preek voor eigen parochie en zeg ik natuurlijk ja. Is het gewoon heel hard nodig om daar inderdaad wel te komen. Omdat de kerk is gemeenschap. En als mensen thuis blijven, dan heb je geen gemeenschap. Dus je moet een plek hebben om samen te zijn, om elkaar te ontmoeten. De dingen doen die je in de kerk, waar de kerk goed voor is. En daar heb je elkaar voor nodig. Oké. En in de ministerkerk is het zo dat in het verliezen je 11 dorp een eigen kerken. Hoe is het nou bij Jim? Helaas is dat wat veranderd. We zijn sinds 2001 zijn we van 7 gemeenten naar 1 gemeente gegaan. En we kerkten in Werge, Grauw, Akkeren, Terherne, Jensen, Poppenwier en Oldenborn. En het is jammer, maar op zich, de mensen groeien naar elkaar toe. En zo heb je toch weer een mooie gemeente. We hebben een prachtige keuken daar verbouwd in Grauw, dus we eten daar tegenwoordig ook. En, het is goed vertoeven in de kerk. En ik vind eigenlijk wel een hele hippe, leuke dominee. Ik zou zulke leuke jonge dominees, dat is toch wel wat een aanwinst verbonden, of net? Dus daar bent u helemaal mee eens. Maar jongens, het is heel jammer, maar ja, er kwam even een liedje Adamke voorbij. Ja. Maar het is helaas, het is alweer Ardo en ik dank je hem tegen voor je gesprek. Graag en een goede peerske. Dank je wel. Dan gaan we nog verder met de oude Rijn. Die gaat nou commercieel. Ze gaan joert en komkommers schillen. Nou mevrouw Orde, wat zitten we hier mooi net? Ah, goeie, mevrouw Boon. We zitten prachtig. Mooi een centje. Maar wat ben je nou eigenlijk aan het doen? Ah, weet je wat het is? Ik zit op komkommerdieet. Doktersvoorschriften. Ik weet het wel, Joder had heel wat oors met die ding, maar daar houden we nou stil. Maar de jeugd van Boon, die snotbongels, altijd smoken en drinken, wat vind jij er nou van? Dat heb je helemaal verkeerd, jongen. De jeugd, hè? De jeugd, fantastisch. Het dwarpt rood op de jeugd. Nou, wat doet hij dan? Ik zeg altijd alleen maar soepen. Soepen? De gondelvaart. Zet waar gondels. De voetbalclub. En het medium. Het jeugdcentrum. De voetbalclub? Dat is het alleen maar hard nutten. Van die veteraan. Nou, je komt nooit op snijden, hoor. Zij hier in de helft, het vierde, dat ben hardbokken. En de rest, alleen maar jeugd. Nou, en het medium dan? Dat is al helemaal niks. Alleen maar gesoeperij. Het jeugdcentrum, dat is juist prachtig. Hoor zien ze al hier op de straat gewoon. Nou, ik ben een tekstvierten. Ik ben een beetje dement worden, volgens mij. Nou, wie dit kiloon? Dit weer hagel en dit weer heerlijk. En nou gaan we naar Hario. BBB, Bikke bij Blazers van Joert uit het jeugd- en jongerencentrum Het Medium. Het jeugd- en jongerencentrum Het Medium wordt helemaal rund door vrijwilligers. En een van die vrijwilligers is Marius. En die is leerling kok en die zei, wij willen Joert wel wat maatje voor uw jeugdkeren. Dus vandaar dat we hier Joert binnen. Marius, ik word door het jakkel aan. Maar de pers is er nou even bij op hen, hè? Dankjewel. Nou, en dan, vertel maar eens. Heb je me wel trek, jongens? Oké, nou, er stiet hier heel wat, zo ik zeggen. Marius, wat heeft Joert maken voor u? Engels ontbijt met Friese tintjes. Engels ontbijt met Friese tintjes.
Fieske Thies, Fieske Heim, bij Betty Waai. Bij Betty Waai. Bij de Beugel van het Medium. Ja? Fieske Jas. En dit zijn sausjes. Kaasjes. Ach heer, dit hang je in de BM, dat zie ik net niet eens jongen. Nee. Hè? Mooi toch? Ja, hartstikke mooi. Stukkenbreed, stukkenbollen. Oh, het liegt het best jongen. Ja. De waskers die liggen erop. Zal ik dat even meenemen naar de tafel daar? Ja, tuurlijk. Neem maar mee. Dan delen we dat even uit nou. Wil je eerlijk verdelen? Ja, dat zouden we doen. En waarom komen jullie nou in het medium? Om te eten, maar altijd ik wel gezellig is zeker, of nee? Uitnodigen. Ben je hem uitnodigen? Ja. En jullie bent al wat grotere dames. Komen jullie nou ik om te eten? Of is het meer om mijn jongens? Hè? Beide. Nee? Beide, ja dat dacht ik wel, Je zit een zatte glimpje. Harry, ik kijk naar spek. Nou Marius, dat is goed, maar ik krijg de wasjes uitdeeld. Ik zou zeggen, doe het even, dat je er even kunt Dan ook kijken. wel even. Harry, dan bak daar. Nou. Ja, kom op. Och jongen. Is Nog niet één? gewonnen. Nee, net meer. Nee, Nee. Ja. Jongens, heb je hem smaken? Bedankt, Marius. Marius jongen, ik zou zeggen hartstikke bedankt voor het Engelse breakfast. Nou, Hier voortreffelijk. Mooi zo, dank En wel. we gingen er knap aan bij. En de jeugd Ja. heeft ervan genoten. Hartstikke mooi. Ja, dikke dank. Harry, bedankt. En dan nu weer uw nieuwsgierige programma Tussen Kunst en Kul. Johannes, wat hast u het mij aan? Ik heb een plaat van Corrie en de Rekels, een schijf. Ik zou net weten wat het is, maar misschien weet jou er meer van. Ja, zulke dingen dat waren vroeger verkocht, daar stiert de muziek op. Sint-Werk bent cd's. En dit is een kunstig plaat werd in groeven de muziek erop stiert. Sint-Werk bent putjes. En wij moesten je dat aan mij afspelen, want ik denk dat hij dat net weet. Ja, daar maak je een speciaal grammofoonplaat voor had. Die leidt er een nurrel in en dan draait de plaat in de ronde. En hoe lang is het van het lien dat ze dat broeken? Want... Nou, 20, 24 jaar geleden was het nou verkocht. Het begint Sint-Werk wel een beetje ontlopen. Maar dit is al jaren nu de productie. En hoeveel is dat nou weer? Want dat wie ik benijd nou eigenlijk. Nou, historisch, verder net. Het geen waarde meer. Oké. Nee. Dat valt u wel een beetje aan, Johannes, denk ik. Dat valt het me zwiert in, ja. Ja, dan is dacht van nou, dit brengt wel wat op. Dus, ja, dat heb ik al gedacht, maar ik kan er nog niks meer. Dus... Wat is nou, Johannes? Ja, maar zo... Ja, dat voorwien van Bakkeli, die wonen bereiken, maar dit is net zo weg. Dit is wel degelijk spul. Ja, dit is wel heel jammer, jongens. Nou, dan wist in ieder geval wat het is. Ja. Hans, we bedankt voor die uitlees. Graag En gedaan. misschien ontmoeten. Juster gingen we Gerrie Oosterbaan hier van Hercules. Die had een praatje gehouden voor haar vrijwilligerswerk. Zet nou de make-over gewoon. Hier zie je nog een mooie foto van Juster. Gerrie in trainingspak. Nou Gerrie, we zijn hartstikke benijd wat het winnen is. Was ze maar even aan de kant van. Oh, prachtig. Wat ziet er mooi uit. Wat vies er zelf van? Nou, ik geloof dat het wel aardig slag is, ja. Ik vind het wel heel mooi. Nou, namens Boon hartstikke bedankt daarvoor, hè. En dan hebben we nou weer een nieuwe vrijwilligerskleer staan. En dat is Paula Veerhuis. Paula, je bent druk bezig voor de tennisvereniging. Daar heb je ook vrijwilligerswerk maar voor aan het doen. Kun je daar even wat over vertellen? Ja, ik ben dan met 2 andere personen uit het dorp ben ik lid van de jeugdcommissie. En wij doen dan alle activiteiten voor de jeugdcommissie. Een hele actieve tennisvereniging is het, 35 jaar al oud. En 155 leden, 20 jeugdleden. En daar doen we 1 keer in de maand een hele leuke dag voor balletjes slaan, spelletjes doen, lekker eten met de kinderen. Nou, en zo maken wij het hele jaar een beetje rond. Nou, dankjewel. En dus is nou ik in de make-over. We zijn nou in een prachtig tennistenu. En morgen zullen we die wegstaan. En we zijn benieuwd wat het wordt. Ik ook. Tot morgen. Morgen, dankjewel. Dan gaan we nou naar Luc tekent. Luc, juster ben we net aan het komen. En juster heeft er van de uitsturing ik wat moois maken. Was er wat over vertellen? Ja, ik liet hem nou even zien. Het gaat nog over het thema van Juster. En dat is een tekening of een cartoon van de gemeente Waasterhem. Dit is hem worden.
taking the easy way out here. Well, got a good reason for taking the easy way out here. She was a day tripper, one-way ticket, yeah. It took me so long to find out, I found out. She's a big teaser. She took me half the way out here. She's a big teaser. She took me half the way out here. She was a day tripper, one-way ticket, yeah. It took me so long to find out. I found out.